De Wellington R193 zoon, wat 25 juli 1941 maar betiert uit de loftsketten terug de Duitsers. Het toestel kwam deel bij Clyde tussen Wiewert en Borsum. Identificatie van de bemanning en het toestel wie dreig. En daarom kregen de man een anoniem graf in Ljout. Maar de jaren onderzoek terug de stichting Missing Airmen Memorial Foundation wat een lange blad achterhellen om hokkervleen toe het gier en water in Sierten. Zo'n 24 nijbesteen nu te Engeland en Nieuw-Zeeland binnen onwijzig bij de betinking. Ik de omkesisser van de Engelse sergeant John James Cox. Well, it was very important. It was important for my father because to some extent it closed off that part of his history for him. And as my father died, as I say, last year, it's been important for us because my sister and I and my brother have brought my father's ashes and have been able to actually spread the ashes on the grave. Na een bijeenkomst in de Tjerke van Borsum, dat ik de ambassadeur van Nieuw-Zeeland spreekt, wordt het paneel ontbleten. Precies 20 jaar na de crash. Het is met name ook om te laten zien voor passanten die over Clyde komen. Het is een vrij drukke fietsroute. Dat mensen kunnen zien dat heel dicht bij huis de oorlog zich ook heeft afgespeeld. En dat dat niet iets is wat alleen in het buitenland aan de fronten gebeurt. Maar ook in de achtertuin bij wijze van spreken. Ja, het is wel ontzontig heel. Ja, maar ja, geschiedenis houdt nooit op. Toch is het verhaal nog net heel ondal utieten. De Engelse luchtmacht bezocht op het stuit het officiële onderzoek van de Nederlandse luchtmacht. Om te zien dat alles klopt. Ze hebben gelijk initiatieven genomen om te zeggen van nou wij gaan alle informatie laten we gewoon door een derde binnen de organisatie van hun op zijn inhoud toetsen. En dan pas mogen ook de namen op de grafsteen in Leeuwarden? Ja, daar kan ik niks over zeggen. In feite is dat een beslissing die dus in Engeland ligt en niet hier in Nederland. Al met al binnen er in Friesland 400 vliegen tegen Delft wat in oorlog. Van de meesten is bekend om hokkervliegen tegen het gier.